up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Archimang, Lukumang, Nana Sasa Bayo Koromo we wato, ala de jong we karde kong, sobuso we barodi. Noordogomit Zuid, Oostgogomit West, we karifko Archi, anyusu in Sarana Seipsa, anyusu Sarana Seipsa. En mis donjaso anga brada Wikash. Garantangi Mas Ragambo, ideti de bakay na programa. Like fa usabi barang sa lobiwang. Udoro bakay na programa. En van jaso me bar alading diaspora gemeenschap vooral in het buitenland. Nederland, België, Frankrijk, Amerika, Canada man schreef de Caribisch gebied schreef maar eenzaam totaliteit 1 miljoen strana man me baru fujaso uit. Wan shoot manting baka na of net je luka programma en de mechara programma na Masra Gambo. So, we archimang lukumana na sa bayo kromo de yongwang dan a programa disi tide e duenye mi dan barada Wikash ja e duenye unu fu soru bepaalde sani. Omdat Chan na no perese go. Je verstaan. En je abisma in a konder jaso die altijd de na eerste rij voor Gruis boenleider, voor Boroko boenleider. En altijd je shitak na seref symptoom, a seref sitje de man abi, na seref parasit sa den de man sting, mek de man doa sani da me elkaar kon. De man mek moeite Boroko Masara Lachman, de man mek moeite Boroko Pengel, de man mek moeite Boroko Fene, terwijl de man bedu boembeleid. Isabi toch? Klopt. Ja, no na Masara Santoki de. Dat de mek ala moeite. Wis de wakatap de ede, den Borokaman. Wis, if wan manya pora wan bong afadong na Santoki poreng. Isabi toch? If grasi no wan gro na Santoki ne mek grasi gro. Maar dat no kan God forbid. Tap na nga libidati. Moto uit a vicieuze cirkel. Voor we creëer haat onder a volk. Leer a volk dis vako fu af. Luku, kijk af voor buitenland. Peye shitak te wan boen leider de. Dat wist na oppositie servi. Dat de man is graag a leider dat hij alleen dat a kondes. Dat want de man is stelde serf nationaal op. De man ne boroko vijfenator dat No, klopt, Masra Gambo. Ik feit kijk, als het gaat voor ontwikkelen akondre, dan gaat het niet meer om oppositie of coalitie. Nee. Het gaat om in zijn totaliteit wieliksranamang. Juist. Isabito, afvallig potuan regering dape, Ja. a kiesing 5 jaar, me kaset een traject uit en dan verkiezing ekonda. Je propaganderen, je schrijft en dat if je wint, dat goes down toch? Zo simpel is dat ding. Maar anotaka mans down dat pede wan saga man futu. Isabito, ala weshe washe lek faitake, if grasi no gro, na chan. If alleen kong, na chan. Ala sa na chan. Da punt na, dat sa you soort meer waarde like you, like strana man, Ja. Je liever. So, maar nou me kon, want dat de boensani, dat president en regering dis doe, dat is aan dat netaki. If je gaat FB, bijna je shen 10 wampchi oko. De netake, maar de trasan de schrijf van een beetje kou letter. Je verstaan. Maar dat idee, mina bara Wikash jawa jongwang, ja. U de baka na sasa ba yokor mo wampchi technisch mankement bede, maar dat u de baka sorry fa euvel disi, maar dat u de nanga tori funu. Want we go doro, de mamba wantore taki, tak yabisma. Ala bonsani de wan tekneng nanga ala ogrisan de wan jisma porneng. Isabi tok. Ma porneng be ube soroto porne inwa oso. Ma aparse bedrog nanga de aanhangsel voeding de mat borokadoro opo. Le fatante yeni be borokadoro centrale bank. Fuskater stabiliteit. Ma dan nu da meo soru nu a contra fu asani. Dat hij luku tapi scherm isabi if je aartje
Dat je verstand dat je toesoort beleid. A populistisch beleid. Nanga a beleid die is zorgen voor sani. Brawi kas nyang puro. No, maar dus dat na sanito masragam. Bon volgens mij vergiet die maar. Ik zeg, let op. En sap sabede a vertrekpunt voor een regering jaso. Juist. Bon volgens mij vergiet die dia inventaris meki dat de machita brada. 4 miljard schuld. En wordt takking. Ja. En wordt takking telek 25 mei 2025. Altijd wordt aan takken. Altijd moet aan takking, omdat dat na een vertrekpunt. Ja. Ja toch? En wat hebben we nu in de centrale bank? No. 1,4 miljard masragambo. Dat want dat na prudent beleid. Wel, no ine bouwen op zomaar inderdaad. Atra gedeelte, sa de man betapki, de man wakai tek lening, sluit lening aan, hop Oppenheimer, China, India, Karkong, ABN AMRO Bank, de P, meneer Hoefdraad, de no. Aloe, aloe, a tek lening potsra na ima probleem. Sa regering disgo, dona nga de man, taka nga de man baka, brada, o een payu, maar give one grace periode, give one haircut. Alla de soort optie Dus de man. wacht even. Dus naar schuldherschikking. Ja. Dat want taki, Jim Akans, Ja. voor me bouw me economie op. Klopt. Make Nanga mi people, hè? Nanga mi people mo ja. Make me bouw op. Make me stabiliseren economie. Me stabiliseren koers. I verstand maar de Jim one periode. Pe min afpai. Maar me op payu. Ja. En atera voordeel zijn de. Mino las no waf de biji bedrijf voor nu leki staatsolie, luchthaven. Klopt. Poort, haven, voor nu. Ja. Alla Uno de la, soort- no, want no. if de manga internationaal gerechtshof. Dat de moet De moet ik sanfi. sanfi. En dat is voorkomen. En dat is voorkomen. En in hoor rekenen, Masra Gambo, is dat om employment de dat, hè? Rokomang en faciliteer luchthaven, haven, verpoort, pe boto ekong, toch? Ja. Container ekong insi, bakba fabriek, karkon grasal, Ja. costa zo. Is dat om eens na mij roko dat, hè? Juist. Zou je het voor een appel en een ei weggeven? Zou je het echt weggeven? Dat ben dat bedoeling van vorige regering. Ja, want de man bij proberen best een jaar ten toch. Dat de man bij zoeken money en zo. Dat de man bij proberen serie staatsolie sheriffie. Dus daarom Masra Gambo met taking. A volk besef en a chara change in 2020. O allemaal a taibere Ja. en a beleid pot dape. So, Ja? wan san heb sa des mij bartaki en met tanta ken. Une pina insernang. Alibi komoro teranga Tranga. insernang. Maar voor zijn de mek alibi kon teranga. Omdat ibe abi a parse bedrog. En me kona pisi. Pe denseref o legi uit van de be wakai leni. Maar u blo. Dan a parse bedrog. Be aba populistisch beleid. Dus geef het volk brood en spelen. Dat de nekratjeri dat me kan voergomoro fara. Ja. Je De mij verstaan? blenduki soto. Huh? De mij blenduki soto. De mij Ja. let van je takje. De mij gi pakket. De mij gi gratis sani. Dat de mij blenduki dat je berikken. Hey boy. Dat na ala. Nee, want de jere ja zo. Sa de mij dan no blend doek. Want blend doek in eshi. Maar de mij weer want brand tonji. Aso des maar bij kare na tondi de mij weer de asi. Dus a asi neshi links. Links no Nog rechts. rechts. Hij lukt ook Gado. afesi. Zo sa pakket eshi. En hij denkt noti. Maar a beleid van regering die zie. Naf sorry alla facetten en die zelf kan shi. De zelf kan make moeite van je hori hoofd boven water. Luku, ook toe, moest uno vergeten, Masra Gambo, a koers, a inflatie, ja? Ja. Die de mateka a kondre abraja, ube aba inflatie voor 60%. Pe ude no, 18,6%. Het is inderdaad door hard werken, door offert, het is niet vanzelf gekomen. Nee. Is dat beto? En daarmee bedoel ik in aher strana people. Want alle manten je oppo, je go do, je go roko. Dat wil zeggen, je pot energie, je pot effort in wat roko. Je Het wordt doet- je- omgezet in productie, het wordt omgezet in geld. Dat want dat je doet mee naar Je doet economie. mee. Dus in es dong es Oh. koi futa grong. Es san no so yes de klagen in het do noti. Ja. Je verstand. En daarom meki de san disi dat mi want sorry meki shi fa a regering disi pura sani vanaf 60 van san de Inflatie. ja a inflatie dan wo meki shi fa atori waka da ye loko pika shi Lek van je takje Masra Gambo.
2020 uteka kondre abra president teka kondre abra nanga wang inflatie voor 60,8%. Abe hey? U sabi to? Is abnormal. Luku, de mabe infinier. Bon voor mij vergiti de mabe infinier, de mabe tek centrale bank dala potenta pa mark de mabe bonking, waardoor a koers be doet dis inobe man bij dala. Me parkeer alle de sanat informatie mas. Ja, maar omshake actie me wansani stak sana inflatie. Inflatie wantaki omoro heego moro money laswaarde. A money via laswaarde dat na inflatie. En dan je berekent taki you golu bij de 30% waard nomo. If you look at so. So, ja. Na 30% nomo you golu bij ab waarde. Dat want taki en adape. En daarom mek meteji desma taki. Inom luku pay fadong. Yum luku pay nak you futu. En de nak en a volk disi. A parse bedrag mek de nak de futu nanga 60% inflatie. We go moro fara. En zo, luku, brada sa lobby wang. En mo take ook toelek yo wang. Omus man begreep. A inflatie 60,8%, 2020. Asa bouw af, safri. If you sap sana verwachting sa IMF tegi internationale organisatie. Maar blo even unogo dapete want desmam nee omshak actie mi. Da mo hara herliniking 2021 60,7 Osaka kong. Ja. 2022 54,6% Osaka kong. Dat want aki a inflatie saka. Osaka kong. Igolu ekreng. 2023 de helft daarvan 32,6%. Ja. En no a verwachting, sa de mataki tak a jari disi, Ja. mido kan de einde zo, Ja. 2024 14,2%. Isap sa wan tak dati mas. Dat want ak na volgens internationale maatstaven. Dat wil zeggen, wij met z'n allen, Ja. en natuurlijk a regering doen en roko ook toe, Ja. maar Wilek Nation poten dape. Ja. Tak regering chare waka, en kijk waar we vandaag zijn. Dus die dena day, de kat napu ei mofodoro, de kan nakatapi borsu, tak yami werken mee voor zorgen dat de economie kon stabiliseren, a koers stabiel benzineprijs drop, I verstaan. Ja, Want bijing, ube kosi, omdat uno be sap de sandisi, maar tidena de we soru de sani, want shak aksi mitak borokap chimoni ko wan ma wan boyja so, temi teje sane wan fetanga mi, dan mek a luku, mek a shi, van a libi waka. Dus dat want taki a regering disi, doe en best. Dus deze regering geeft geen voeding, maar hij voedt zijn volk op. Klopt. Bonfuruma en vergiti masra gambo, luku, die voor sa verkiezing, Ja. wan prognose bepaalde man bij meki, maar onulek partij bij mek ook toen prognose. Ja. Ube konta po SRD, tap 60, $1.60 SRD. Ja. South Frusitak asanko in op 40. En no, die asane city South Africa asane dropko. Omena koers den. No thing. Giwan dala na 29, 40. No me gara. Me bari masraga, me omen yuwan bay. Alabangi. Alabangi kan Alabangi. Bangi bejif ko bay dala. Ko bay dala. And if that no sari, inclusion, ay kong ba ook to, hè? Ja. Bufurumang e barikan tag yung, no sref mo giwan tourist na total sideline. Is de, mi, nekta ko na mi, dang, atek wan taxi kong. Da atak yung, awan paya cash, mas matak mina cash. En a taxi chauffeur tak u hoeft me cash te betalen. Atak ik kan pay mi na ngay pencard. Mitak ho? Wacht dus ama bepchi machine. Ama bepchi machine na no, taxi. Ja. Fosi en asma eser gruntu. Ja. Isabi to, anero ko giwan bedrijf tak even slip. Dus als mij vinden money, hij stort de money op een rekening. Het wordt giraal voor haar omgezet. En nu kan je ook giraal betalen. Dus wacht. Saiwan moro. Tegen me. Saiwan moro. Schrijf amande waka gewona starati. Want alla borgo de verplek voor op een ID-kaart. Klopt. Dus daarvan man schoif go gewona bank takere no mi wan pas. Ja.
Rekening, we openg. De mij op. Alla bangi is er doing bano. Ja. Alla bangi. Ja. Ja, en u moet niet vergeten mensen, dat dit is nou een financial inclusion. Dat wil zeggen, het zal meewerken aan uw economie. Omoro cash je roko is gevallen. Ja. Ja, dan bedoel ik ook dat voorman, weet ik veel allemaal, weet je, witwaspraktijken. Even generaliseren, Sani, dat want taki men kan direct zien van, oh werkelijk, Gambo heeft 10 SRD verdiend en hij heeft 8 SRD uitgegeven. Juist. Isabi toch? Ano 12. Want ano kan. Nee, ano Isabi toch? Ja. Dus je kan nu alles traceren. En dat brengt meer vertrouwen, zelfreflectie ook toe van, ik kan ook veel meer gaan doen. En te luko ook toe, Masra Gambo, dadelijk yo shidep chichi os balang say shide car wash. Ja. Inau ganga hiral morogo pa. Yo pa na karta. Karta, je swipe. Dus, mijn mensen, u heeft ervoor gezorgd dat dit alles komt. En wat er zijn play no. Den banyi no toch. Ja, Masra. Possibel dat ik 1000 kolanga 500 kolo. Ja. Nu die op een penmachine. Ja. Je ziet 5000. Ja. 2500. Ja, ja. Maximaal. Hangt af per bank. Ja. Dus mijn mensen, asan no makkelijk misabi, atranga. Soms me denk dat je alibi voor bepaaldes, maar de shasan blauw en wakai tak lauw sani babau. Poti mindset tapat trek. Ja, if me go even een totaal traag gedeelte ook toe. Im Chino no te Masra Gambo, a nieuw paspoort ik kon ook toe. Israna. Minasabi of bepaalde man Lisa nieuws of de sabi of de no sabi. We krijgen straks digitale paspoorten. Vele mensen zijn vergeten dat die regering die kon Nederland gisteren Asrana 2 miljoen euro voor digitaliseren paspoort. En heel binnenkort, hè? En deze, als alles goed is, ik denk dat december, van de beleidsmaker taki, dat zijn ik komba. Maar wat er zijn de ook toe. Gim tori, Masra Gambo. Ik kan dan je telefoon, dus ja, internet. Ja. De vraag, wat van je karasani? Uittreksel. Je vraagt wat uittreksel aan. Een proces dat misschien ook toe de gang. Dus mijn mensen, een revolutie voor de digitale wereld, ay kongba. Ik begrijp dat niet iedereen mee kan gaan. Ja. Maar nogmaals, uhora san vast. Het heeft met Suriname te maken. No denk dat Suriname nou een derde wereldland moro. No mek man ko tegi lalau kon babausan. A olisa ofeni a go to sau abi, brief me. We gaan straks 2027 en van boem regeren boem beleid kom. Lek fatjane chare waka, brief me. 2028 na nakpa. So, maar 100 wolafu. De banyi opo wan orga. Ja. En een orga die de banyi opo, dat want ik de mijn monitor a beleid van regering. De musu. Wak die me kong na financieel beleid van regering. En de want ik tanga nunu a regering de optrek. Dus a de tapu spoor, a sane waka. Maar de want ik de crash de baka ede. E praxis tak, if a regering dis no de moro. Fawo do. Klopt. Daarom met tegen brengen sa 2025. 25 mei tidi na olodape. Sapsa je vlogo. You liever in. You offer. No vergita sandati. Soma wakti ma me kong. Omdat a parse bedrog. Beleg walosan uit. Taki. Dan disi dan dati. Maar no deseref bekend kleur. Zijn de mixer nang condena olodisi. Dat draai klep Masra Gambo. Ja, me kujere tante Jenny. Ik zei leggen. Die misschien niet alles goed doet, maar waar de regering zei luku afvolk. Die apina kong in 2016. Money no bede, len ubem leni, alles wat vraagstuk de unobe stribi soms. Voor veel money voor pai ambtenaren, maar jullie hebben het nooit gehoord. Gewoon allemaal bij kies money. En de overheid bleef kijken naar manieren om die bevolking te ondersteunen. En dat is wat we echt missen op dit ogenblik. Dus Masra Gambo. Afas vast, mevrouw jij leg uit. Ja. Dan moet tegen, die sabi van uit dat plekje. Kan de you vergeten? Kan de you vergeten? Dan moet tegen wansani fuja zo uit. You take line je ba amen srefi. You take line voor de sang. En fa a situatie ko.
Omdat 2010, je kiest bijna 1 miljard in de centrale bank. Ino bij man beleid. Ino bij man zorg ervoor dat productie ko. Ino bij man zorg ervoor dat je, want na school ze opvang simpel. Ino bij man chare waka. Dat is kataramoni. Maar if dat nasari, wat die me kon. De teka konder abra 2010 na een koers voor 2 taktek met tantaking. Wel no, boetak je takje toe mas ragambo. Omdat mi be de wat tranga worgoma attendati. Ja? En te anga 2 taktek mi be kadu boom furu mi verbouw mi oso. Ja, mi ba ruimte mi bij auto. Ja, a ruimte be de tidena day. En dan 2016 infotera volk tante Jenny tak na Junas ma di betaka Granlanti Kurtoso tak uno manyang stabiliteit. En de gas centrale bank de boroka bord voor stabiliteit. Isabi tok de pina volk de yoko lekker tidena de tak de anga neti. Jungo suku hoefdraad konji mi dube konuyangeng fugolende monu dube opa latina nga Abdul anga Bouva. Dat is do. En was samas mene kotimofo. Vorige week in het parlement. Ja. U probeer voor lok a centrale bank moro betre, hè? Ja. Tak ano sumari e contact money dape. Ja. De man kan gaan wet, wan euro wet, tijdens kolonia, toe drie sani de man verander. Na de sem man die sino want tak a wet moest go doro. En de man no stem. En de man no stem. De man no stem. De man no stem door. Zeide, omdat de man wan a olo. De man wana olo. En dat de man kan go teki te de man kon naar regering. En daarom ik de man is na nooit moro de man is mas. En comité je ook toe masra gambo. Zolang a chande dape. Zolang a fi happy de dape. Ja. A no luk. Ik voet na chal. Ik voet na chal. A no luk. En brana sa lobby wang. Mo taken fu jaso uit. Onthou an sanity de sa metegi lek yoang. 2020 you stem voor charwan veranderen in een financiële situatie van Kondre. Ja. No vergeet die tak ube de wan default Kondre. Tide we knap tapan triple C. Wacht, Shake wenk me even actie met dat sana default. Dat want taki yo eigenlijk de manobe teri le Kondre. International no wan Kondre ino be ap money pai if be buy wan karton olie of wan container olie ino be abi ino be de aba guts fu pai de mama. Maar lief dat die wins de man be winsi go leni of be borgo ino bo man wan de man tak amadi. Amana not. Ama failliet, kom je tak ama failliet. Dus eigenlijk u ben vergelijkser na lekwan zwerver de wakasterati. Ino mango aksa man tak bij wan batara watara Jimmy. Precies. En daarom het je berdangasa. Des my shi. Ano des ma kom je taking. A oppositie na DC e shi a money a 1,4 miljard in a centrale bank. I had ding. Ja. I had ding. En masadodu if de winnie dat Jonja Wayari is de beste na lek dat pe de man verander wet in een parlement. Ja. Voor mek olobaka. Ja. To, tak de man pot wan man voor de man charwan soort hoefdraad kom baka zogenaamd econoom. Kan de man bij de toilet cleaner in een organisatie naar buitenland. Chara man kon tron ja zo dat tron basi voor de man. Dat op pura money. we jere if u ede na leri dan mi opot juno. Mi ospoit en juno. Alla de money man de man dis di be dusani sobuso foromu trichi hoefdraad isabitok kromo suto karko alla de man de soroto omdat de be fura kondre en via ding want tu man verrijkt de Trama helikopter in een kondre dat na vraag van de man kon naar de sandati. Zo, maar jere jaso tanga zou leg u uit door verstaan wasani. Want look we go met a weekend. En voor we go met a weekend. I verstaan dan mi want you een poko. Ja toch. Mi be verhet. Omdat asane stormy. Omdat iedere euro in milibi. Zolang een bepaalde regering consobu zo aparse bedrag. Me go achteruit in milibi. Isabi toch. En no me zit ik milibi bouw op baka. Ja. Tapa ouro Dave mi libi e bouw opbakken. En mis don janga wan jong wan. En a jong wan serve shitaki. Hey, mi libi stabiel. Mi kan do mi sani. Isabi toch. Dan meku teki wan break. Ja. Je verstaan ko archi wan poku. Relax. Meku relax. Relax. Je verstaan. Ja.
So, dat we uwinsi one sweet weekend, maar sam you jaso na fu ora weekend. En lek van de best spoiti, a vergeef je in je hersen, dat zo je spoiti, a positive fight, je den baka, mek de verstang seipsa, wan me shitaka chenche koina kondere. A chenche dekba ya bisma, e denk trafasi, desma e shi a voordeel. Sobu so me barwodi, me taku grantangi, ma wansanu non frigiti, en dat e tang yepi, isabitok, if a breie, if na wiri do, if na saye do, ma misabitak ook toe, want trafas de, sobu so trushani na gron prano ansani, maak je economisch weerbaar, bonnet elke vierkante meter op je perceel. De ka jompot na boetak, ay mina wa jaja sarna uma, mina wa jaja sarna man, en me werken mee, fa economie fa konder dis Congo sontu, en mine na masar dignity gambo. Bra sa lobby wan lek fa usabi inderdaad, udoro, na einde van programma jaso. Maar like jongen met takje altijd zorg ervoor nobong doti na strati. Weet je, hoor ze dan een kring, if je daar strati, idan je wagi yawansa nobong king, hoor je niet wagi, charengwa oso potina veel takasane halo. En like voor sabi, weekend enaki, voorzichtig in het verkeer, no drink sopi gorei, like wan loma in het verkeer, hoor je naar de regels, isabi to, bespaar die medemens, en voor jaso uit me baru wan sweet day, and all the best. This is Nafikash 2.0. E baru, one grand time. Get up, stand up for your rights. Pacific, get up, stand up. Don't give up the fight. Get up, stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't.